Stil is het ik op het Saailaan. De winkels zijn dicht. Daarin wol een burgemeester en een deputaire. De laatste tarierings in het museum. In afwachting van de jury. En een paar Frieske hinders. Als je huis vraagt om hier als herouden te staan, als de jury komt en dan ben je injong en dat het een mooi plaatsje van de meidje. En wat vind je ervan? Ja, een heel aardig weer. Tuurlijk, je moet het nou proberen. Het is nou, je moet het nou promoten, de jury er nou. Als het ze 4 is, kun je een steekje vallen, maar nu kan het net meer. Debat wat. Op de ooreind van het Saailaan. Een optreden van jonger Albert Bonnema. En daar komt de jury de hoek om. Directeur Saskia Bak en kunstenaresse Claudie Jongstra ontvangen de jury. En dan gaat de door dicht, op verzoek van de jury. Die halen even geen pottenkiekers en willen in alle rest de presentatie bezien. Krapon in 3 kwartier worden de 35 projecten toond. En daar gaat de jury weer. Toch is er nevens de meesten een goede indruk achterlitten. Ja, het blijkt dat de voorzitter wie interesseert in vogels. Sir Isaac. En toen hebben we de tweede man, dat wie de Bask. En die joeg ons eigenlijk een fantastisch compliment. Want die zei, toen we dit verhaal vertelden, zei ja, this is not a project, this is a seed. Dus dit is eigenlijk een shitsie van een heel Europees proces om naar het land te zien. Nou, dat kon eigenlijk net mooi. Ja, nou gezien de opgewekte reacties en de goede voorbereidingen en de leuke vragen, denk ik dat ze in ieder geval er met een positieve blik naar Leeuwarden kijken. De uitslag, dat weten we natuurlijk pas vrijdag. Maar ja, ik had er wel een goed gevoel over. Ik heb met een paar mensen praten en die zijn jongen, wat een enthousiasme. Maar ik weet nog wat het betekent. Misschien zitten ze wat zien iedereen. Maar dus, en ik hier met de voorzitter hier gisteren al onder het genot van een borrel hier hem al omkocht. Dus wie weet dat het goed uitpakt. Jensma? Ja, ik denk dat het zelf wel clear is. Ja. Dit komt wel van de bakker. Ja.